De keeper van een Bessen. Achter. Dinsdag. Woensdag. Donderdag en vrijdag. Nou, Bradley. Doe maar. Vrij iets. Wat is dat in het Bradley. Bradley is dat in. Ja. Hoeveel is er nog werken? Eerste. Hoeveel scoren? 100. 100 goals? Hoeveel kappen? Tweede. 100. Ja, dat is het. Het is komt. Rob er nog iets in. Eerst nog een hele tijd. Jervin wordt kampioen.